Zaterdag sloot na 67 jaar het voetbalboek voor de SVV-veteranen. Onder andere Rob van Elst, die 14 jaar in het team speelde, en Norbert van Haren, die 20 jaar lid was, betraden tegen Kevelaar voor het laatst het veld. We begonnen ooit op Servaas. Daar hebben we een aantal jaren gevoetbald en toen daar het gesloopt werd, zijn we hier bij de vereniging gaan voetballen. En ja, voor mij is het altijd een hele uitlaatklep geweest om in ieder geval onder elkaar gezellig bezig te zijn, buiten het voetbal om. Maar ja, het is niet anders. We kunnen ze gewoon niet meer bij elkaar krijgen. En we moeten zoveel moeite doen om een keer 11 man bij elkaar te krijgen. Dat is eigenlijk steeds erger geworden. Dus ja, het houdt een keer op. En dat is vandaag. Trainer Henny Hane trok lange tijd de kar. Hij roemt vooral de gezelligheid die er altijd binnen het team heeft geheerst. Zeker, want de sfeer in het team die er wel waren en ook de oudspelers die er elke week bij zijn. Alle supporters die er elke week bij zijn, want dat zijn dan vooral de oudspelers. Ja, die kunnen vanwege blessures, leeftijd, kunnen die niet meer. Die zouden het heel graag willen. Maar dat zijn de spelers die er wel elke week zijn. Ook de derde helft, want bij de veteranen is ook de derde helft die is heel belangrijk. En daar heb ik mijn motivatie zeker uit kunnen halen. Ja, de sfeer, dat is moeilijk te omschrijven, maar ja, een beetje, wat zou ik zeggen, voetbal inside humor. Dan denk ik dat iedereen wel begrijpt wat ik bedoel. Dat heet voetbalhumor en die hebben de meesten die hier rondlopen, die hebben die wel. Dus ja, dat is de sfeer die er bij ons heerst, al jarenlang. En daar heb ik ook altijd de motivatie uitgeput om toch door te gaan. Alleen op een gegeven moment, ja, ik heb dat altijd ook gezegd van, zelf moet ik het leuk blijven vinden. En op een gegeven moment, ja, gaat dat over. En ik zelf vind het, dat heb ik net in de kleedkamer tegen de jongens ook gezegd. Ik zelf vind het echt ontzettend jammer dat het stopt. Maar het was helaas geen andere keus. Henny is altijd de drijvende kracht geweest achter de vereniging. En we hebben dus vaker contact erover gehad de laatste jaren. Maar het is gewoon een probleem om genoeg mensen bij elkaar te krijgen. En te motiveren om elke zaterdag op te komen draven voor dat potje voetbal. Maar dat is denk ik een beetje inherent aan de tegenwoordige tijd. Het is gewoon, iedereen heeft meer om handen. Dus vroeger was zaterdagmiddag voetbal stond op 1. Maar ja, tegenwoordig is dat anders, denk ik. Dus. Ondanks dat het elke week een ware uitdaging was om de selectie compleet te krijgen, was dit niet aan de resultaten af te zien. We hebben het de laatste weken eigenlijk best wel goed gedaan met het team wat we hebben, want we zijn behoorlijk oud voor veteranen. Maar ja, voetballend kan het allemaal nog wel, alleen het loopvermogen, we zijn allemaal een paar kilo te zwaar, kun je ook wel zien. Dus, wisselend. We mogen niet klagen. Voor het team is het nu klaar, maar voor de fanatiekeling is er nog wel een verlenging mogelijk. Er was nog sprake geweest om te fuseren, want verder heeft nog een veteranen-elftal. Maar dat zien de meeste spelers van ons ook niet zitten, dus ja, dan houdt het gewoon een keer op. Ja, ik denk dat er wel een paar zijn die zich dan waarschijnlijk aan gaan sluiten bij het andere team hier binnen de vereniging. Dat zijn de meest fitte spelers, daar val ik niet onder meer. Voor mij is het echt vandaag ook echt de laatste wedstrijd. Pijn in het hart, ook met name voor Henny Hane, die eigenlijk altijd jarenlang de kaart getrokken heeft met Rob. Ja, dat doet mij ook wel pijn om dat te zien. Henny had graag nog een aantal jaren doorgegaan, maar ja, helaas houdt het hier op. Uiteindelijk eindigde het duel in een 1-2 zege voor de Duitse gasten. Rob van Elst maakte, na een 1-0 achterstand, de allerlaatste treffer voor de SVV-veteranen.